Dit is Dwars door Limburg. Lisette die is bij het Sint-Omertus Veugelke. Lara die verheugt zich weer op de 11e van de 11e. En Nick die gaat met ons bij Barbutenreed kijken. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg, het magazine van kunst, cultuur en lifestyle. Nou, dat doen we in onze regio en vanavond doen we dat met Lisette, die hier is. Lara, welkom. En Nick, die ook op het carnavalsthema zit. Welkom. Lisette, Nederland leest nog steeds. Hè? Het lezen is volgens mij ook nog steeds in een curve omhoog. Nu is er een nieuw boek wat jij aan ons voor wil stellen. Sonny Boy. Klopt. Het boek Sonny Boy kunnen mensen nu gratis ophalen bij de bibliotheek. En dat gaat eigenlijk gewoon dat mensen samen het boek lezen. En in elk geval dat er gelezen wordt. En als BIEB organiseren we dan ook wat activiteiten bij. In Geuven wordt dan bijvoorbeeld samen met mensen het boek bekeken. Maar ook de film. En dat dan in delen. En dan heb je het gewoon eigenlijk samen met elkaar over het boek. In Baarlo is er een activiteit, dat is 28 november. En dan gaat het echt over een leesclub. Wat is dat, hoe werkt dat? En als je het samen het boek gelezen hebt, kun je er vast een beetje aan proeven. Oké, want mensen zouden het misschien kunnen herkennen. Hier is ook een film van gemaakt. Hier is ook een film van gemaakt. Maar er is ook een prachtige voorstelling in de maak. Een theatervoorstelling. En die komt ook bij Doc 6. En dat is op 23 februari. En zij hebben daar een bijzondere fotowedstrijd aan gekoppeld, landelijk. Dat mensen foto maken van de plek waar hun wieg heeft gestaan. Okay. En zo wordt dat dus met elkaar verbonden. Want ja, daar gaat dit boek over. Het grappige vond ik toen ik dat zo bij elkaar hoorde. Op 16 november is er in de BIEB de eindejaarsexpositie van de fotoclub Helderpanningen. Die wordt de 16e geopend. En dan kunnen mensen enkele weken lang kijken naar de beste foto's van de leden van de fotoclub. Dus dan kom je eigenlijk een kringetje weer terug. Dat vond ik eigenlijk wel grappig. Dus daarom dacht ik, neem me mee. Wij gaan ook even kijken naar een bijdrage over dit onderwerp. Ja, Sonny Boy is natuurlijk voor mij mijn wonderboek. Toen ik het schreef, had niemand ooit gedacht dat het überhaupt zou verkopen, dat het boek nodig was. En inmiddels zijn we toe aan de 61ste druk. Is er een film van gemaakt. Doet het heel goed in Amerika en nu ook nog een theatervoorstelling. Ja, het leeft door en dat is voor een schrijver fantastisch. Dit verhaal moet gaan over de innerlijke wereld van Waldy junior. Hoe hij zich staande gehouden heeft nadat hij zijn ouders is kwijtgeraakt tot aan volwassen worden. We beginnen bij halverwege zijn leven als hij volwassen man is en denkt, waar kom ik vandaan en hoe nu verder? Een van de geweldigste dingen van dit boek is dat het zoveel gelezen wordt op middelbare scholen. En dat vind ik belangrijk, omdat het boek uiteindelijk gaat over hele universele thema's, zoals racisme, onderdrukking aan de ene kant en liefde en moed aan de andere kant. En in die zin is het nog steeds een heel relevant verhaal. En geweldig dat juist scholieren dit boek omhelzen. Ooit op de lagere school. Ik was een jaar of 13, stond ik op toneel, alleen, met een ukulele. En dat gevoel wat ik toen had, dat is onbeschrijfelijk. Ik had vleugels, ik was met het publiek, ik was één met het publiek. Nu, jaren later, ik ben 35, mag ik weer alleen op het toneel staan. En ik moet zeggen, ik kijk er onwijs naar uit. Ik heb ontzettend veel zin om samen met het publiek de reis aan te gaan, het verhaal te vertellen, mijn eigen sores, liefde in het stuk te stoppen. Een stukje van mezelf, een stukje van Waldy, een stukje van het verhaal Sonny Boy. En dat op toneel te presenteren, te zijn, te spuien. En ik kijk er heel erg naar uit. Ja, daar zagen we ook de hoofdrolspeler, Tarek Jansen. Wanneer is het te zien in Doc 6? 23 februari. Dus dan kunnen mensen lekker naar de voorstelling toe. Oké.
Vanuit hier gaan we even de Maas over, Nick. Want in Reuver daar woont een heel bijzondere kunstenares, Lilith. Ja, oftewel Harriet van Gasteren. Ze maakt heel bijzondere zelfportretten. Ja, foto's in onmogelijke posities, in onmogelijke situaties. En onderwerp is eigenlijk de mens of liever de vrouw. En ik vraag me af, hoe maakt ze die foto's? Hoe doet ze het allemaal? En wij gingen een kijkje nemen. Zij is van haar scooter of brommer gegooid en in een greppel gegooid en daar is zij verkracht. Maar ze vindt dat het leven weer kleur mag hebben, dus vandaar dat we bloemen hadden meegenomen. Ik vind het altijd heel belangrijk dat mensen hun eigen interpretatie op mijn foto's loslaten. Ik kan wel een bepaalde bedoeling daarmee hebben, maar is dat belangrijk? Het moet iets losmaken. Mensen zet ik graag aan denken. Ik wil graag dialogen starten. Mensen laten nadenken dat niet alles vanzelfsprekend is, ook al lijkt dat zo. Maar het is niet dat ik per se mijn mening wil opdringen, helemaal niet. Is dit een ruimte waar je je ding kunt doen? Ja, dit is wel een ruimte waar ik mijn ding kan doen. Maar eigenlijk hou ik niet zo van studiofotografie. Dan ben ik een beetje beperkt. Dus ik doe dit wel soms als ik portretten wil maken voor mezelf. Dat ik dan een achtergrond heb die rustig is. Maar eigenlijk kruip ik liever door het hele huis of door de tuin. Ja. Of in andermans huis of in hotels. Dit is een beetje saai, maar ik gebruik het wel. Ik was al langer van plan om die foto te maken. Dat heb ik eigenlijk bijna nooit, want meestal werk ik impulsief. Maar ik was al langer van plan om die foto te maken. En op een woensdag, toen was het goed weer, toen denk ik van ik ga aan de balustrade hangen. Dus ik hing daar, camera had ik eerst ingesteld op statief, op zonlicht. Dus ik ging daar hangen en de zon verdween. Dus een tijdje blijven hangen, ging wel pijn doen in mijn knieholte. Toen klom ik van die balustrade af. Ik denk, ja, ik moet die camera opnieuw instellen. Dus ik was er vanaf, dan kwam de zon weer. Dus ik ging weer opnieuw hangen en toen heb ik die foto gemaakt. Dit project over seksueel misbruik, daar heb ik slachtoffers en daders voor uitgenodigd om samen met mij naar plaatsdelict terug te gaan. Dat is niet altijd mogelijk, omdat je soms geen toestemming krijgt of plaatsdelict bestaat misschien niet meer. En daar vertellen ze hun verhaal, wat er is gebeurd. Deze twee mannen, die staan eigenlijk op de plek van hun ouderlijk huis. Ja, dat is er dan niet meer. Maar zij zijn door hun voogd misbruikt. En eigenlijk heeft deze linkse man ooit achter zijn voogd gestaan met een hamer om hem de hersens in te slaan. Dat heeft hij niet gedaan. Kijk, en dan bepaal ik eerst de achtergrond. Ja, nu is dat een beetje saai met die rollen dan, maar dat is wat ik normaal doe, de achtergrond. Ook als ik dan in andermans huis ben of zo, ik weet helemaal niet wat ik ga doen. En dan kijk ik en dan denk ik, oh, daar kan ik iets maken. En dan zelf neem ik dan een of andere positie daarin in, wat ik eigenlijk ook vaak van tevoren niet weet. Ben je dan kunstenaar of hulpverlener? Ik wil mezelf geen hulpverlener noemen. En misschien helpt het wel bij het verwerken van hun trauma. Maar ik heb te weinig expertise om mezelf hulpverlener te noemen. Maar ik merk wel, kijk, dat laat ik je nu even zien. Dit is een foto dan die we gemaakt hebben om het verhaal te vertellen dat ze misbruikt is bij een religieuze secte. En na de shoot, daar ben ik eigenlijk bij de eerste fotoshoot mee begonnen, heb ik een foto van haar gemaakt hoe ze zich op dat moment voelt. Zij voelt zich heel sterk, zie je dat? Nu staat hij dan goed. En dan doe ik even. Kijk,
En dan weet ik ook uit ervaring hoe lang dat dan is als ik op de knop heb geduwd. Hij heeft soms moeite met scherpstelling. Dat is dan ook de sport om het te laten drukken. Maar mijn afstandsbediening was ook goed. Oh, hij wil niet. Wat een hel. Ja. Zo is het. Zeker een kunstenares van naam volgens mij al, maar ook best af en toe heftige foto's. Ik kan me voorstellen dat niet iedereen dit altijd even mooi vindt. Het komt echt binnen, hè? Ja. Je zou zeggen, het is een enige vorm van selfies, maar wat je hier ziet is echt tot aan de grens. Toch wel, ja. Ja, maar kunst moet natuurlijk af en toe ook een beetje schuren volgens mij. Dus dat is een stuk het gedeelte ervan. Naadloze overgang van deze kunstvorm met fotografie naar de 11e van de 11e. Ook een kleurrijke gebeurtenis. Kleurrijke gebeurtenissen. Mensen die jou een beetje kennen, die weten dat jouw hart dan sneller gaat kloppen. Nou, Ja. we hadden het er straks over. Je microfoontje hangt in de buurt van je hart. Dus we konden het zelfs wel een beetje horen, volgens mij, dat dat aan het gebeuren was. De 11e van de 11e, dan is het weer zover. Ja. Waar moeten we naartoe? Ja, zeg maar, als je de happening van 11 van de 11e dit jaar, dat is in Roermond. Mensen zullen zeggen van, dan gaat het eindelijk losbarsten. Maar als we een beetje terugkijken naar afgelopen zomer, dan hebben we toch wel veel carnaval in de zomer gehad. We hebben de Festivalovend gehad, we hebben de Remunse Toppers gehad, we hebben het XXL van Spik & Span gehad. Dus we zijn eigenlijk al een beetje allemaal opgewarmd. Maar de 11 van de 11e in Roermond, dat is de officiële opening. Maar hier in de Pelemaas is gelukkig ook nog heel veel te doen. Alleen in de dorpen Echel, Graashoek en Beringen is er niks. Maar verder is het hele weekend worden al prinsen uitgeroepen. Zijn er al recepties, wordt er al met schutterijen geknald. Dus er is genoeg te doen in de gemeente. Nou, daar hebben we allemaal natuurlijk weer zin in. En dan begint het carnavalseizoen weer, die 11e van de 11e. Veel serieuzer. Het groot dicté der Nederlandse taal. Wat betekent dat voor jou? Gewoon een nieuwe start om een dicté te hebben in Pelemaas. Vroeger was het op tv en waren dat moeilijke woorden dat je dacht van ja, dit gaat bijna nergens meer over. Tegenwoordig zijn Przewalski-paard, et cetera, die zijn eruit. Wim Daniels heeft het geschreven. Dus ik verwacht er ook enige humor in. Als bibliotheek zijnde kun je daarop inschrijven en dat hebben we dit jaar gedaan. En wij vonden het eigenlijk niet prettig om met de deelnemers samen naar een radio te gaan luisteren en dan allemaal te schrijven. Dus ik heb mijn collega bereid gevonden die dat dan live voorleest. En dan gaan we met z'n allen een beetje een examensetting, maar natuurlijk wel met een knipoog. Want ja, het gaat natuurlijk ook om de lol, maar ook een beetje de challenge. Want ja, je kunt toch zomaar de beste van het land worden. Maar goed, het beste van Limburg is ook al niet onaardig. Maar dan moet ik wel eerlijk zeggen dat er in Limburg op dit moment maar 2 bibliotheken meedoen. Dus tweede zijn we sowieso. Nee, daarom. Dus dat is ook goed. Ik kan me voorstellen dat het ook leuk is natuurlijk als er wat bekende namen meedoen. Is het geluk om een leuke groep te krijgen die toch gaat schrijven? Ja, er zijn zeker mensen bereid gevonden die... waar we gewoon eigenlijk heel benieuwd naar zijn hoe dat gaat. Anouk Huis uit Bezel, wethouder, doet mee. Rick Nillissen, de secretaris van Bezel, doet mee. En in Pelemaas doet Erik Nijssen mee. Dus dat vind ik al interessant. Het is natuurlijk niet zo dat we van iedereen de individuele resultaten bekend gaan maken. Maar de beste 5, dat laten we natuurlijk wel graag weten. Ja. Rondom dat dicté wordt natuurlijk ook wel wat gezegd en geschreven. Je had volgens mij iets interessants uit de krant vernomen ook. Ja, klopt. Omdat ik vanuit erfgoed hier sta, ben ik gaan zoeken naar een leuk plaatje van een dicté. En heel Pelemaasnet stond eigenlijk geen lekkere foto. Maar natuurlijk in de oude Op de Boom en Bledje stond natuurlijk wel iets moois. In 2006 heeft een jongeman uit Maasbree het kinderdicté gewonnen. En die werd toen heerlijk verrast door de bakker. Met een fly en voor alle andere kinderen uit de klas. Die kregen allemaal een chocoladeletter. Ja, dat zijn gewoon grappige dingen om terug te lezen. 2006 is niet per se lang geleden. Maar ja, evengoed wel leuk om dan weer op die manier zulke dingen terug te kunnen pakken. En misschien is
dit ook wel de persoon die zich straks meldt. Van goh, ik vind het eigenlijk wel leuk om echt meer met het grote dicté mee te doen. Dus Mike, als je het kijkt, weet dat je welkom bent. Oké, dat is goed. Natuurlijk ook een heel bekende man met zijn hoed die we allemaal kennen als bakker zijnde. Ik kan me ook voorstellen dat het leuk is voor andere prominenten om mee te doen. Niks voor jou, Nick, om je taalkennis op deze manier te testen? Zeker weten, maar ik denk, laat het aan de jeugd over. Zij moeten nog een opbouw maken in hun leven. En ik denk dat voor hen een trap is om hoger op te komen. Laat mij het gewoon even rustig aandoen met hetgeen wat ik ken en kan. Oké, nee, ja. Omdat we weten dat je normaal best een taalpurist bent aan deze tafel. Dus, Goed, ander onderwerp. We gaan het over iets anders hebben, de carnaval. Ja. En dat gaat natuurlijk ook over taal. Hè. Want taal is heel belangrijk om ook grappige dingen mee te vertellen. Nou, butenreters, oftewel tonpraters, zoals ze het ook wel noemen, die doen dat ook. Het carnavalseizoen begon, de 11e van de 11e. Betekent ook dat dat seizoen weer aanbreekt. Ja, het is eigenlijk hetzelfde. Hè? Ton en buut is eigenlijk hetzelfde. Hè? Want ton is in het Duits, hè? Buut, aan de bute. En daar komt het eigenlijk zo'n beetje vandaan. En ik kan me nog herinneren, op de vrijdag voor carnaval, er werd op Duitse tv de hele avond die zittingen gehouden. Dus ik denk dat dat daar misschien wel ergens begonnen is, 60, 70 jaar geleden. Maar hoe dan ook, op humoristische wijze wordt dan eigenlijk het wel en wee van de samenleving een beetje op de hak genomen. En Ed Knops die pakt dit jaar het heel humoristisch aan. Hij denkt van, nou ja, de 65-plussers, ze horen eigenlijk allemaal slecht of minder goed. Ik begin er gewoon aan, ik kom er gewoon vooruit. Ik hoor gewoon heel slecht. En ik moet vaak zeggen van, wat zeg je? En sommige dingen hoor ik niet, wil ik niet horen. Dus hij heeft dit jaar dit als onderwerp genomen. Ja. Dus ik heb dan deze toeter gedraaid en mijn vrouw heeft hem vervormd tot dit voorwerp en is van wat bleef. Naast een creatieveling met klei is Ed Knops uit Zevenum enthousiast buutredner. Hij staat nu met zijn buut als slechthorende in de voorrondes van de Groot Limburgse butenkampioenschappen en maakte voor deze buut zijn eigen oortoeters van klei. Ik ben op mijn 24e begonnen met buutredenen en dat heb ik 24 jaar gedaan. Toen ben ik 20 jaar geleden gestopt. Toen kwamen ze in Zevenum, vroegen ze mij van, hebben ze niet toch nog een zin om mee te doen? En dacht van, ja, ik heb al een thema, want ik heb al 24 jaar gehoorapparaten. En toen heb ik dat uitgeprobeerd in februari, bij een KBO in Zevenum. En dan beviel me dat thema zo goed. En nu ben ik eigenlijk het hele jaar door, ben ik daarmee aan het werk om daar een hoop flauwekul te maken. Maar ik probeer ook iets te zeggen met die buut. Omdat slechthorend, dat is gewoon de helft van de 64-plussers, vooral mannen, die hebben een gehoorprobleem. En vaak wordt het ontkend of trekken zich terug. Gewoon toch niet meer naar dat feestje of naar de zittingsavond of weet ik veel wat. Waardoor ze steeds meer zich terugtrekken. En daarom is voor mij dit een extra motivatie om dit te brengen. En die voorrondes, dat is leuk en aardig. En of ik nou wel of niet score, ja goed, natuurlijk wil ze scoren. Maar als het niet is, dan weet ik zeker dat voor mij dit een start is om door met verder te gaan. Om dat thema eigenlijk op een luchtige manier te brengen. En iets los te maken. Ik had het de eerste keer bij zo'n KBO optreden, dat zo na afloop een mevrouw bij me kwam zitten wat stichter vertelde. Dus, daar zit ik toen met mijn man. De prodaljaren heb ik al erover. In godsnaam voor een gehoortest. En een misverstanden, niet verstaan. En daar kunnen er spanningen komen. Enzovoort, enzovoort. Ik heb 15 jaar, ja, toen was ik, even denken, 24 jaar. Ja, toen ben ik begonnen met buurtredenen. Want ik kom eigenlijk uit Zuid-Limburg, Obbecht, bij Born, zit daar in de buurt. Daar kom ik vandaan. Daar ben ik begonnen met buurtredenen, toen in Zevenum buurtredenen gedaan. Maar ik vond de buurtredenen ook een beetje een eenzame boel. Dan geef ze ergens naar een plek en dan moest ze nog zitten en dan deed ze een buurt. En dan geef ze verschrikkelijk op de gezicht en dan geef ze een hoes en denk jeetje, is dit nou een hobby? En, want dan komt allerlei gekke situaties tegen,
hoe ze te veel gedronken hebben, niet meer luisteren enzovoort. En toen heb ik Wil Heineman uit Lottem getroffen op een buitencursus, was dat in 1993 in Geleen. En toen hadden we tegen elkaar, als we dat nou samen doen. En ja, toen hebben we elkaar gevonden en dan ging ik nog wat van typen. En toen heb ik op een gegeven moment met hem, speelde hij een oma-type. En ik was de snotjong. En ik vond dat hij had een rol wat ik geweldig vond. En ik had een rol wat ik geweldig vond. Want een klein kind kan alles zeggen. Ik kon zo brutale dingen zeggen, dat zo zelfs volwassenen. Op een avond kon ik dat niet zeggen, maar als klein kind wel. En oma had de rol eigenlijk van enorm trots op het kleinkind, maar ergert zich verschrikkelijk aan die brutaliteit van mij. Dat ze er wou bij van oma snoepje, en dan kreeg een snoepje, en nog een snoepje, nog een snoepje. Nou ja. En we speelden dan ook altijd in op het dorp met allerlei gekke dingen. We waren eigenlijk van plan, zullen we toch wel beginnen, misschien een soort KBO of dat soort avonden of middagen. Maar goed, hij is overleden, dus dat is helaas niet meer mogelijk. Maar enorme mooie herinneringen aan Wil Heineman. Ik vind het wel prettig om niet zomaar de bakker, de slager, de timmerman, dat soort types te doen, maar meer dat er een onderloog in zit. Dat er ook ik wil me niet een apostel, maar wel een soort boodschap in zit. Nou, als je er zelf bij wil zijn, is dat natuurlijk ook heel leuk. Want volgens mij, jij bent op de hoogte van de datums. Ja, aanstaande maandag, dinsdag en woensdag zijn de halve finales. Als ik niet lieg, Roermond, Geleen en in Weert. En daar zijn nog kaarten voor te krijgen. Dus als mensen naar de halve finale willen van LVK, dan kan dat nog. Oké, dus dat zijn absoluut leuke dingen om dat te doen. Dat is de bute, heeft alles met carnaval te maken. Maar de carnaval wordt ook altijd veel gezongen. Heel veel liedjes die natuurlijk in Limburg altijd via de LVK strijden. Dat gaat ook natuurlijk weer starten de 11e van de 11e. Want dat is ook het start voor dat stuk. De locatie, niet voor dit jaar, die is al lang bekend. Of voor volgend jaar, die is al lang bekend. Maar voor het jaar daarna, 2025, die is ook al bekendgemaakt. Ja, dit jaar 2024 is die in Maastricht. En daarna gaan we het weer wat noordelijk opzoeken. En dan is die in Roermond. De vastelovensvereniging De Katers die organiseren het in Maasniel. Maar iedereen die aan de stiekem op de kaart kijkt, ziet dat de locatie het oude Philipsterrein in Roermond is. Dus daar gaan we in 2025 genieten van de liedjes. Ja, ik heb het gezien, het is enorm groot. Hè. Je hebt geen idee van hoe groot die fabriekshallen eigenlijk waren. Klopt. En nu zie je dat de muren eruit zijn. En denk je, ja, dat is gewoon bij uitstek geschikt voor zoiets. Ja, je ziet sowieso al, hè, bij Grubbe Vorst hebben ze het destijds een paar jaar geleden in een oude loods, of een oude loods, in een loods, het rangeerterrein gehouden. In Venray was ook een gigantisch distributiecentrum. Dus ja, in Vaas-Hartelt gaan ze gigantische tenten voorschijn toveren. In Kessel was ook een gigantische tent, dus het wordt eigenlijk alleen maar groter. Ja, goed natuurlijk voor het Limburgse carnavalslied. En wij hebben ook een bijdrage over dit onderwerp. Ja, want er is natuurlijk, kan ik me zo voorstellen, wat aan vooraf gegaan om hier de locatie te bepalen. Hoe is de locatie uiteindelijk op Maasniel uitgekomen? Ja, we gaan elk jaar van jaar naar jaar van de Zuid naar Noord-Midden-Limburg. We zaten dit jaar in Venray, volgend jaar in Maastricht. En dan is het logisch dat we het jaar erop weer omhoog gaan in Limburg. Dus dan komen we hier terecht. We hadden een aantal kandidaten. Blij dat er nog altijd plaatselijke organisaties zijn die een dergelijk groot evenement willen organiseren. En we hebben eerder hele goede ervaringen met de Katers opgedaan, 2001, 2007. En er zijn nog mensen bij die van het eerste uur erbij zijn. Dus we hebben alle vertrouwen in dat het prima zal gaan verlopen. Wat voor werk ligt er nog allemaal voor jullie in het verschiet het komende ruim jaar? Het komende ruime jaar heel veel. Zoals je kunt zien hier de fabriekshal, daar moet toch nog het een en ander aan gebeuren. Er vallen af en toe wat druppels naar beneden, dus het lekt op een paar plaatsen. Maar dat is natuurlijk een mooie uitdaging. Ja, en dan de hele organisatie eronderheen, sponsoring, het bekijken van welke bier ga je tappen tot de verkeersmaatregelen, de veiligheid.
parkeerplekken, wat heel belangrijk is. Dus ja, er komt nog wel wat op ons af. Nou, dat was de plek, de locatie van de finale die in Roermond zal zijn bij het oude Philipsterrein, wat misschien voor sommige mensen wel bekend voorkomt. Veel dichterbij is de halve finale. Ja, die zijn in mei al dit jaar. Dus op 4 en 5 januari worden die opgenomen in de Binger en Mijl. Wat wel, we hebben afgelopen week helaas moeten horen dat Pim en Chantal zeg maar als duo uit elkaar gaan hun eigen weg gaan. Dus die zullen nog 1 keer optreden bij het P&M Liedjesfestival. Maar omdat het in mei al was, heeft de Bubs gedacht, ja, wacht even, dan kunnen we ook nog een keertje meedoen. Dus die komen dit jaar nog eens een keer met een liedje. Oké, dus die zullen we daar kunnen genieten. En die doen het voor thuispubliek, dus dat zal heel zeker heel veel applaus opleveren. Ja. Dat kan niemand ze maar afpakken. 11e van de 11e, start van het butenseizoen, de start van het LVK met de liedjes. Maar ook de start van heel iets anders, Lisette, want op die dag wordt er eigenlijk ook iets anders gevierd. Klopt, dat is de naamdag van Sint Maarten. Bij ons bekend als Sintermechten. Dus ik dacht, ja, wat hebben we ervan? Dus ik ben met dit boek gaan lezen. En er staat een prachtig verhaal in. Want hier staan allemaal voorleesverhalen in over feesten, tradities en gebruiken. Dus ja, dat is dan een kaasje voor mij. En ik heb het verhaal van Sint Maarten opgezocht. En ik zag daar een prachtig verhaal. Met af en toe ook stukjes liedjes erin. Maar dat waren niet de liedjes die ik vroeger zong als jong meisje. En toen ging ik even... ging mijn gedachten eigenlijk naar dat liedje toe. En toen dacht ik van, ja, wat hebben we toen eigenlijk allemaal gezongen? Ja. Noem eens een voorbeeld. Welke kwam naar boven? Ja, nou, Sintermeertens Veugelke. Hé, dat roert keugelke. Welk Veugelke? Ja. Hé, dat roert keugelke. Hé, een blauw stertje. Hupsa Sintermeerten. Vandaag is Sintermeerten. Morgen is Sinterkrukke. Wem Sinterkrukke. Dus... ja, ik ben gaan zoeken. Een Veugelke. Sint Maarten heeft zich vroeger, nadat hij uit het leger is gestapt, is hij het klooster ingegaan. En op een gegeven moment moest hij zich daar verstoppen. Maar hij had een beetje pech. Hij verstopte zich in een ganzenhok. Nou ja, dan word je verraden. Dat is duidelijk. Dus het vogeltje is de gans. Okay. Vanuit de overlevering vind ik dat een mooie verklaring, mooi verhaal. Er zijn ook mensen die zeggen dat het een specht is, maar ze leggen dan niet uit waarom. Maar dat verklaart dan wel het blauwe staartje, wat dan ook weer in het liedje komt. Het keugelke is de kraag van een mantel. Nou ja, Sint Maarten, de mantel, dat kennen we wel, hè. En Sint Krukke, Sint Maarten was 331 na Christus. En 600 tot 655 na Christus was er een paus en die heette Martinus. Maar ja, een paus die heeft ook zo'n staf bij zich, net als de bisschoppen. Mm-hmm. En dat noemden ze een kruk. Dus hij werd niet paus Martinus genoemd, maar ze noemen hem Sint Kruk. Dus daar komt dat Sint Krukke vandaan. Want een dag later dan de 11e, 12 november, dat is zijn naamdag. Okay. Dus dat zijn stukjes die dan in een, van een refreintje eigenlijk, waar je dan toch al zoveel van kunt nazoeken. En ik vind het heel bijzonder, want ja, de boek der kunst, daar hadden we het toen nog niet over. Het zijn echt dus verhalen die doorgegeven zijn. Mond op mond zijn doorgegaan. Ja, en dat vind ik de liedjes herinneren we, voor de mensen die de liedjes niet meer kennen. Zullen we even oefenen? Vast thuis wel allemaal heel enthousiast meegedaan. Ook het vuur is er natuurlijk bij. Dat zien we ook achter je op de foto natuurlijk met het vuur. Wat heel kenmerkend is. Wat voor de kinderen ook heel aantrekkelijk is. Je moet er ook altijd natuurlijk goed van weghouden. Waar had het hier? Nou, er over zijn natuurlijk best wel dorpen waar niet per se op de 11e van de 11e gevierd wordt. Ook vanwege allerlei praktische zaken waarschijnlijk. Veiligheid of andere dingen die georganiseerd worden. Maar het is nu wel de tijd ervoor. En als het niet donker zou zijn, zou het natuurlijk ook niet leuk zijn om het op dat moment te doen. Klopt.
Ik kan me wel nog herinneren van een paar jaar geleden dat iemand naar de omroep had gebeld om te zeggen dat er een brand was bij een groot tuincentrum in Maasbree. En toen had ik mijn vriend opgebeld van, ja, je rijdt er dadelijk langs. Kun je even foto's van maken? En hij was met een paar collega's en toen belde hij later op. Als er brand is er altijd een fanfare bij? Of hoe zit dat? En toen dacht ik, oh ja, zit maar. Lisette, de oliebollen. Ja. Ja, als ik oliebollen zie, dan denk ik altijd van oud en nieuw. Klopt. Die avond, Ja. maar niet zozeer aan Sint-Omerten. Nee, hier in de regio werd in deze periode ook van boekwijdmeel koekjes gemaakt. En als je dan kinderen aan de deur kwamen, konden ze dan een koek krijgen. En ja, dat is ook een prachtige spreuk van, ik kan hem nu niet noemen, maar daarin werd eigenlijk gezegd van, ja, de ketel is altijd leeg als Sint Maarten is. Dat is eigenlijk een beetje de strekking, dus dat is niet gek. Dus het smaakte goed. Maar ik stel voor dat wij dadelijk na de uitzending pas eentje... Doe je mee? Dus 2 keer per jaar oliebollen met Sint-Omerten en met oud en nieuw. Oké, goed. Dat was een hele mooie traditie om vast te houden. Heel ander onderwerp, hè? Bij het Leudal, hier zuidelijk van onze gemeente Pille en Maas natuurlijk, waar het ook heel mooi is. Daar ligt Huis Sint-Elisabeth, een heel speciaal huis met bijzonder erfgoed ook. Waar je hele mooie foto's van hebt meegenomen. Ja, ik was zaterdag eens aan het wandelen en een van de eerste stappen hadden we gezet. En toen zag ik dat er een dag later in het bakhuisje dat er een demonstratie was. Vanuit Staatsbosbeheer doen ze dat dan. Ja, ik dacht, dan ga ik gewoon morgen terug. Maar ik zette de auto aan de andere kant neer bij het bezoekerscentrum, heel braaf. En ik moest even over het trein kijken hoe ik dan op die plek kon komen waar ik de dag eerder was geweest, maar dan vanuit een andere routing. Kwam ik het pesthuis tegen. Daarna kwam ik nog een hele mooie toren tegen. Een kabouterplekje, dus waar je met een geocache aanwijzingen krijgt. En dan kun je dus iets doen voor de of iets verborgens vinden wat daar te zoeken is dan. Klopt. Dus, ja. Dit is dan een berceau. Op de volgende foto kun je een klein beetje zien hoe dat hij nu in het echt al helemaal volgroeid is. Daar kun je doorheen lopen. En dat is dan voor de adellijke mensen vroeger, dat ze niet te veel zonlicht kregen. Als het dan warm was, konden zij daar rustig zitten. Dus eigenlijk gewoon ook al goed voor de huid. Dat is wel interessant. En als je dan verder wandelt, zie je dan op een gegeven moment zo het Huis Elisabeth liggen. En daarna kwam ik bij het bakhuisje uit. Oh ja, eerst nog langs deze prachtige muur. De toren, die ik zojuist noemde, inderdaad. Ja. Bakhuisje, hier staat dus op welke data dat je daar terecht kunt voor heel gezellig samen zijn. En daar gaat dan gelijk de volgende foto over. En het is deze foto inderdaad. Heel veel mensen kwamen erop af. Dan gaan ze worstenbroodjes maken, pizza gemaakt. Ze hadden een vuurtje gestookt waar ze pompoensoep op hadden. Dus alle mensen die in het Leudal kwamen wandelen, die waren toch wel nieuwsgierig, gingen er eventjes op af. En het was eigenlijk zo gezellig dat we de volgende keer gewoon even een special over maken. Ik heb de data al doorgekregen wanneer het volgend jaar weer is. Dus dan gaan we er gewoon daar een reportage over maken. Het zal lekker geroken hebben volgens mij, of niet? Of... Als er gebakken wordt, dat vind ik altijd wel prettig ruiken. En dat trekt ook gewoon mensen. Dus dat was heel mooi. Het is wel een heel klein piepbakhuisje. Het lijkt meer een kapelletje, een wegkapelletje, dan een bakhuis. Klopt, het is net in de maat van een oven groter. Aan de achterkant ook de ankers zijn heel mooi. Ook als je een rondje eromheen loopt. Je kijkt naar de stenen en hoe het... Dat is gewoon echt bijzonder. Dus daar moeten we echt een keer echt op... Dan zie je pas het verschil, hè? Ten opzichte van de hygiëne. Wat het vroeger... wat allemaal kon en waar tegenwoordig een bakhuis en waar een bakkerij aan moet voldoen. Klopt, dat zijn gigantische verschillen. Ja. En het laatste wat we dan dus hebben is, toen we weer teruggingen naar de auto, zag ik dit kunstwerk. En ik word dan altijd aangetrokken door flyers, folders. En nou blijkt dus dat bij dit kunstwerk, dat is het monument van verdraagzaamheid in Leudal. Daar komen de veteranen komen elk jaar de donderdag die het dichtste bij 17 november
is, komen ze daar om kransen te leggen en om de bevrijding te gedenken. En dat is dus binnenkort weer. Dit jaar dus de 16e, donderdag de 16e. En als we dan bevrijding hebben en 16, 17 november... Ja, dan hoef ik eigenlijk jullie ook niet meer te zeggen of iets uit te leggen over de 18 novemberring, denk ik. Ja. Het is ook niet voor niks natuurlijk. Die heeft er alles mee te maken, want dat is de periode dat hier de bevrijding was. Ook al wordt het natuurlijk landelijk op een andere datum gevierd. En ook bij stilgestaan. Ook misschien wel moraal van het verhaal. Nou, als je een mooi stuk wil wandelen op zondag, hoef je niet per se naar het mooie Zuid-Limburg. Heel dichtbij is er ook van alles te zien waar je nog steeds door verrast wordt, volgens mij. Klopt. En ja, je kijkt je ogen uit. Dus ja, ga gerust. Nou, de ogen uitkijken, dat kun je op meerdere plekken. Ja, morgen, vrijdagavond 10 november heb ik het dan over. Richting Kasteel de Keverberg in Kessel, want er vindt een bijzondere veiling plaats. Hoeve Braamhorst, nog onlangs in het nieuws met die ondernemersprijs, vorige week nog. Die houdt daar een veiling. De bewoners en deelnemers hebben daar de kunstwerken neergezet om geveild te worden. En van die opbrengst gaan zij een uitstapje maken. En het doel van het uitstapje, dat beslissen dan de kunstenaars. Dus wil je iets op de kop tikken, iets leuks, iets wat misschien vroeger heel veel waard was en waarvan je zegt, nou, altijd willen hebben, ik ga er naartoe, dan kun je morgen je kans pakken, de bijzondere dingen, en staan daar. En je spekt de kas voor het uitstapje voor die mensen van Hoeve Braamhorst. Ja, dat is, en volgens mij als lokkertje nog, volgens mij kun je gratis binnen. Dus je hebt ook een kans om het kasteel eens heel goed van binnen te bekijken als je dat nog niet gedaan hebt. Ik zou bijna zeggen, waarom zou je het niet doen? Het is de moeite waard. Ja, zeker weten. Ja. Nou, wij zijn al eens vaker geweest kijken bij die Keverberg natuurlijk. En dat hebben we ook op film opgenomen. Heel kasteel de Keverberg in Kessel staat vol met kunst. En jawel, de nachtwacht is er ook bij. Frank Vaassen neemt ons mee langs de rijke schat van zijn kunstcollectie. Ja, mooi hè? Heel divers. Maar dat komt natuurlijk, ik ben al 30 jaar met kunst bezig. We hebben een eigen zeefdrukkerij gehad. Ik verzamel graag. En nu is het ook wel eens een keer leuk voor mij om dat allemaal aan de mensen van Pelemaas te laten zien aan daarbuiten. Want er zijn ook veel vakantiegangers hier. Ik vind het eigenlijk wel iets nieuws voor mezelf, maar ook leuk. En zitten er ook pareltjes tussen? Ja, sterker nog, er zitten heel veel plaatjes tussen. Er zitten echt mooie werken bij, origineel, zeefdruk. En natuurlijk ook werken van Herman Brood. Waarvoor wij heel veel zeefdruk hebben in Barlo. Moet wel opletten tegenwoordig. Via Marktplaats zijn er niet zo heel veel originele werken meer te koop. Maar zijn werk is altijd populair gebleven. De replica's en de werken die tegenwoordig worden nagemaakt, die zijn zo echt. Die zien er zo echt uit. Voor een leek is dat heel moeilijk. Zelfs voor de kenner is dat moeilijk. Dus zelf kun je het ook als niet zien? Nee, ik moet weten waar het vandaan komt. En dan kan ik een inschatting maken of het goed of niet goed is. Maar willekeurig is het erg lastig. Wat ik ook erg leuk vind is dat ik in elk gesprek wat ik heb kan vertellen over Hoeve Braamhorst. En de bewoners en de deelnemers ervan. Die hier bezig zijn met kunst te maken. Die vorige week ook nog toevallig eens de ondernemersprijs wonnen. In dezelfde, dus hebben het erg druk. Ze staan vol in de belangstelling. Je ziet ook dat die mensen daar heel van genieten. Dat is zo verschrikkelijk leuk om te doen. Ik hou ervan. U bent een van de kunstenaars die hier, maar ook op Hoeve Braamhorst werkt, hè? Ja, dat klopt. En ja, ik ben er gewoon graag en ik heb me daar ontwikkeld. Ik heb nieuwe mogelijkheden in mezelf gevonden. En ja, ik zie ook gewoon de kunst van anderen, hoe die zich ontwikkelt, hoe mensen zich daar gewoon zich vooruit helpen of in samenwerking met begeleiding. En dat is gewoon heel mooi om te zien. Ik doe net iets anders wat de meesten doen en ik word erin gestimuleerd en ja, ik word erin geholpen. En iedereen heeft wel een mening, maar dat neem ik allemaal mee en neem ik allemaal mee in mijn kunstwerk. En die meningen zitten allemaal in dat kunstwerk verborgen. Wat betekent het werken bij Hoeve Braamhorst of het zijn bij Hoeve Braamhorst voor u? Gewoon heel veel de rust die ik daar vind, de omgeving, de open sfeer, de ruimte, gewoon letterlijk de ruimte die er is, de ruimte voor iets te maken, een stuk begeleiding,
als je gewoon zelf hier in die bovenkamer, als het daar ergens niet goed functioneert, je kunt altijd terecht en dat is gewoon heel mooi. En dat geldt voor iedereen. En iedereen krijgt er in de ruimte om zijn dingen te doen. Ja, we hebben als goede doel deze keer dat de bewoners en de deelnemers van Hoeve-Braamhorst zelf een goed doel mogen uitzoeken. Ik weet ook nog niet wat dat is, dat gaat nog gebeuren. En vrijdag gaan we de werken die ze hebben gemaakt veilen. Er wordt nu al op geboden, er worden al leuke bedragen geboden. En alleen het kan zijn dat er vrijdag nog werken nog niet helemaal klaar zijn. Die gaan we dan in de tijd achteraan nog verder opbieden. Dus we laten de mensen voorlopig nog niet met rust. Vrijdag is het zover, dan wordt het geveild. Spannend? Ja, natuurlijk. Heel spannend, want er is weer zijn bedragen genoemd al. En die wil ik niet noemen, maar die blijven hier in mijn hart. En dus ik wil mensen gewoon oproepen van open je hart, kom hier, doe een bod. Dat is, ik vind het gewoon heel mooi dat het zo kan. Ja, voor alle duidelijkheid, de andere kunst is natuurlijk van Artcenter De Rij in Baarlo. Ja, die daar de mogelijkheid bieden om daar erop te bieden. En ik zou zeggen, ga er dus ook vooral naartoe. En je steunt er dat goede doel, de Braamhorst mee, die dat goed voor een geweldig uitstap kunnen gebruiken. En ja, ik zag heel divers spul. Dus eigenlijk voor iedereen wat wils, afhankelijk van de stijl die je thuis hebt natuurlijk. Dus, het is november, we gaan heel hard richting december. Dat betekent dat de agenda's altijd heel snel vollopen. Dus als je bijvoorbeeld die carnavalsdata goed wilt noteren, dan is het de hoogste tijd om dat te gaan doen, Lara. Want er komen nog een paar belangrijke carnavalsdata's aan. Ja, daar komen er een paar aan. Ik heb ze ook mee voor papier gezet. We hebben dus 4 en 5 januari hebben dus de opnames van de halve finales van het LVK. 11 november, de 11e en 11e, gaat de inzending voor de liedjes open. Die sluit weer op 3 december. Dan gaat de jury zich beraden. En dan op 11 december worden de halve finalisten bekend. En is ook meteen de kaartverkoop voor de kaartjes van de halve finale in Meringen. We hebben nog een P&M-festival. Dat is ook altijd kiele met de halve finales. Maar dat zit nu dit jaar. Ik bedoel, Meijel, Beringen, dan ben je zo. De P&M Liedjesfestival is ook op 5 januari. En dan kunnen we dus de laatste keer naar Pim en Chantal kijken. Even voor mijn duidelijkheid, anders zit ik op de foute plek, op de foute avond. Halve finale LVK, Meijel. Onze liedjes, P&M liedjesavond, die is Beringen volgens mij. Dus, ik verwacht een hele snelle rit van... Ja, en de brug tussen Meijel en Beringen is er nog steeds uit. Dus denk er wel aan dat je daar via die opleidingsroute rijdt. Maar dat zal heel zeker lukken. En hebben we dit jaar een lang seizoen, Lara? Nee, we hebben een heel kort seizoen. Heel kort? Ja. De fiets kunt ze gewoon langs. Met de fiets kun je er gewoon langs. En het is ook wel heel verstandig als je naar een liedjesavond gaat, dat je met de fiets gaat misschien. Ja. Goeie tips hebben wij. Nou, dat was het weer voor deze uitzending Dwars door Limburg. Meer activiteiten die er hier in de buurt zijn, kunt u natuurlijk altijd vinden op de site. Dat vinden wij altijd heel leuk. Fijn dat u er was thuis. Fijn dat jullie er waren, Lisette, Lara en ook Nick, die natuurlijk last minute nog fantastisch is ingevallen. Dus dat hebben we natuurlijk weer genoten van deze kant. Graag tot de volgende week.